Omdat je de DopHok het voort had, ik heb dat. Zo niet hoor je. Dat bedoel ik. Robbie! Nou, even de chauffeur. Ja, nou, nou. Nou, kom ie. Huppa. Kroonreinen, draai hem weg. Waaide! Zit hier aan de onderkant en niemand helpen. Ik weet net wat je van de EHBO aanwezig is. Oké. EHBO onderwijs. Hoog maar hoor. In draf. Die hadden de coach net, Sally. Was dat wat coach, jong? Die hadden die net. Ja, doe het je. Ja, je voorraad. Oh ja, dat ben je stil aan, ja. We beginnen door de kant eerst voorop. Ik ben gelijk mis. Doe maar. Verder knijpen zien. Muziek doen. Haast, Wout! Ja, goed het. De keeper is sterk, jongen. Nee, niet, dan gaan ze. Nou, volgens mij is het voor Beuk vanavond. Wat is hier bij chef? En het samen straks nog een beetje, maar dat is een letter voor Beuk in de vanavond. Yay! Beuk kan best weer doen. Let op. Goed, go. Die boven het DopHok is op toernooi. DopHok wil weer proberen, die komen er hoor. Maar de Beuk geldt partij. Sluit het heen hier, dan weet ik wel ergens op. Nee, hij sluit er wel op. Hij moet het uit. Het zal even op een Beuk omkomen.